Al van jongs af aan is Peter betoverd door de goochelkunst. Dit is misschien de oudste truc die er is. Het is namelijk een spel kaarten en het spel kaarten is nog helemaal leeg. Alleen knip je je vingers, je blaast, heb je een kaart. Ik kan hier niet tegen. Binnen korte tijd is hij met zijn hobby uitgegroeid tot een van Nederlands beste goochelaars. Wat jij in je handen hebt is het rondje. Dat is waar! Vreemd, maar ik vind het wel geweldig. Het is een vorm van telepathie misschien. Of hij nu optreedt voor de mannen in Afghanistan. 9 dagen lang zijn Peter en Ronald in Afghanistan te gast bij diverse militaire kampen. Daar vermaakt het duo honderden Nederlandse soldaten met hun vrolijke trucs. De opening van de beurs. Of voor uw feestje. Peter maakt er altijd een magische dag van. Wie van jullie kan er een geheim bewaren? Ik. Ja? Ik Ik ook.